De Hollandse Eenheidsprijzenmaatschappij Amsterdam. Is misschien niet waar je meteen aan moet denken, maar dat is toch echt waar HEMA voor staat. De winkel die we vooral kennen van de rookworsten, de tompoezen en ondergoed. Dagelijks verkoopt de HEMA zo'n 30.000 rookworsten. En jaarlijks gaan er zo'n 7 miljoen tompoezen over de toonbank. En volgens de laatste gegevens draagt 1 op de 3 jongens ondergoed van HEMA. We hebben denk ik allemaal wel iets in huis van HEMA. Maar er is één iemand en die heeft zo'n beetje alles in huis. Wat zeg ik? Een museum. Dit is het HEMA Museum in Den Bosch. Alles van HEMA in een museum. Niet het officiële museum, dat bestaat nog niet, maar het officieuze museum. Wie daarachter zit, dat is Randy. Nou, ik ben dus Randy van Merwijk en ik heb een HEMA-verzameling inmiddels uitgebouwd tot een HEMA-museum. Oké, en wat is HEMA precies? Wat is HEMA? Nou ja, HEMA is natuurlijk een warenhuis, een winkelketen, in 1926 opgericht. Dus net iets meer dan 97 jaar oud inmiddels. En als ik het zelf zeg, het meest toegankelijke warenhuis van Nederland. Sowieso voor de prijs natuurlijk. Ik denk dat iedereen met elke type portemonnee wel bij de HEMA kan winkelen. En ik denk ook wel dat er niet echt een drempel is om een HEMA binnen te stappen. Ik denk dat met alle respect, maar een Bijenkorf of zo eerder voor sommige mensen als te veel voelt. Ja, dat is waar. Een HEMA stap je zo binnen. Maar Randy, waarom ben je in vredesnaam dit museum begonnen? Mijn oma heeft heel lang bij HEMA gewerkt. En eigenlijk toen zij ging verhuizen, kwamen er hele leuke oude HEMA-spullen tevoorschijn. En dat vond ik sowieso wel zonde om weg te gooien, ongeacht dat het HEMA was of niet, gewoon de oude spulletjes. Dat gaan bewaren en in die tijd werkte ik ook bij HEMA. En dan zit je heel dicht op het vuur en dan gaat het van het een en het ander. En een interesse voor historie is er sowieso wel natuurlijk. En al die bovenste dingetjes en zo, ja. Die letters, die krijg jij? Die krijg ik, of wat je ook wel eens hebt, is dat een winkel gaat verbouwen en dat dan net even niet meer terugkomt in die vorm. En het ook niet hergebruikt kan worden, ja, dan zorg ik natuurlijk dat ik vooraan sta. Dat weet jij van tevoren? Dat zorg ik dat ik dat van tevoren weet, ja. Heb jij nu al een dingetje in een winkel waar je zegt van nou, als die ooit gaat verbouwen, dan kom maar hier? Nou, er zijn 2 winkels waar ik wel echt heel warm voor word. Dat is Den Bosch, de winkel hier in de stad. Dat is echt ook wel een hele oude winkel. En de winkel in IJmuiden. IJmuiden? Ja, dat is een beetje een uithoek, maar die winkel die heeft een aantal verbouwingen overgeslagen. Dat is vervelend voor hun, maar aan de andere kant wel heel leuk, want ze hebben een aantal oude dingen die daar dus nog steeds heel goed bewaard zijn gebleven in het interieur. En wat is nou waarvan jij zegt, nou dat is echt wel echt HEMA, gewoon zoals die slagzin ook is van hun? Dat is toch echt HEMA? Ja, dan kom ik toch op het design uit. Dat is natuurlijk een groter begrip, maar het design van HEMA omvat wel iets wat echt alleen HEMA is. En misschien ligt het aan mij, maar ik kan producten echt wel herkennen. Als je een range fruitketels neerzet of een hoop vazen naast elkaar, dan kan ik de HEMA-vaas er wel tussenuit halen. En ik denk wel meerdere met mij. Daar hoef je echt niet zo'n museum voor te hebben. Maar Randy, zo'n museum moet toch gewoon officieel van HEMA worden? Ben jij daar al mee bezig? Nou, er zijn niet echt plannen voor. Dromen wel natuurlijk. Het punt is altijd een beetje, daar komt natuurlijk een ruimte op een echte A-locatie bij kijken, want dat is dit natuurlijk niet. En ook een stukje geld natuurlijk. Ja, er moet ook ergens van betaald worden. Dus ik hoop dat wel eigenlijk rond het 100-jarig bestaan van HEMA over 3 jaar te kunnen bewerkstelligen. Maar ja, ik heb ook geen glazen bol. Een regelaars met een zonnetje. Dat is weer echt HEMA. Het HEMA Museum in Den Bosch kun je natuurlijk gewoon bezoeken. Randy, hoe, wat, wanneer en waarom? Waarom? Omdat ik het heel leuk vind om de historie te delen en hoop mensen iets bij te brengen. En dat kan op dinsdag op afspraak. En die afspraken die kan je of maken via Instagram of via de Facebookpagina van het museum. Dus mocht jij nou nog iets van HEMA in huis hebben waarvan jij denkt dat hoort in dit museum, dan mag je dat altijd laten weten via het HEMA Museum op Instagram of Facebook. Bedankt voor het kijken. Bedankt ook alle vrienden van dit kanaal. Zij zorgen ervoor dat ik deze video's kan blijven maken. Ik zie je graag in de volgende.